Goedemorgen gemeente. Hartelijk welkom in deze dienst, ook die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen gaan als groet van de gemeente naar Cor en Minke Veenstra Tolsma. En we wensen haar sterkte. Zij wonen aan de Dobbe 10 in Aren. Klopt niet? Oh, Kruiswetter. Sorry, Kruiswetter. Voorganger is dominee Roepers, lector is René Niesink en de organist is Siebold Akkerman. De eerste collecte is voor de diaconie en de tweede collecte is voor de kerk. Ons intochtlied is Psalm 96, de versen 1, 5 en 7. En indien mogelijk zingen we dat staan. Na de dienst staat de koffie en de thee weer klaar. Dan wensen we u een gezegende dienst. Met de Heer, onze God. Aan het begin van deze dienst spreken we uit dat onze hulp is in de naam van de Heer die hemel en aarde gemaakt heeft. Die trouw houdt tot een eeuwigheid en niet laat varen het werk van zijn handen. En in zijn naam groet ik u allen hier. Genade, barmhartigheid en vrede zij u van God de Vader en van Christus Jezus onze Heer. Amen.
Laten we bidden. Hemelse Vader, hier zijn we om u te ontmoeten. Maar zijn we er wel echt klaar voor? Leven we wel zoals u van ons vraagt? Of leven we eigenlijk meer voor onszelf, elke dag? En denken we niet aan de ander en aan u? Goede God, wij vragen u, vergeef ons. Maak ons tot nieuwe mensen die openstaan voor u en voor de ander. Dat wij echt leven, uw koninkrijk tegemoet. Leer ons dat. Dat vragen wij u. In Jezus' naam. Amen. Laten we God aanroepen vanuit de nood van de wereld. We zingen Kyrie eleison. Laten we Gods naam prijzen, want zijn barmhartigheid kent geen einde. Gloria in excelsis Deo. Laten we bidden. Hemelse Vader, zend uw geest in ons midden, opdat wij u werkelijk ontmoeten, opdat we geloven dat wij in verbinding staan met u, dat u het bent die tot ons spreekt, in de woorden uit de Bijbel, in de woorden die hier klinken, in onze liederen, in onze gebeden, dat u daarin aanwezig bent. Leer ons dat. Geef ons dat geloof in ons hart. Dat bidden wij u in Jezus' naam. Amen. De schriftlezing voor vandaag is Lucas 13, de versen 22 tot en met 30. Hoor dan nu het woord van de Heer uit Lucas 13, de versen 22 tot 30. Op weg naar Jeruzalem trok Jezus verder langs steden en dorpen, terwijl hij onderricht gaf. Iemand vroeg hem: Heer, zijn er maar weinigen die worden gered? Hij antwoordde: Doe alle moeite om door de smalle deur naar binnen te gaan. Want velen, zeg ik jullie, zullen proberen naar binnen te gaan, maar er niet in slagen. Als de heer des huizes eenmaal is opgestaan en de deur heeft gesloten, en jullie staan buiten op de deur te kloppen en roepen: Heer, doe open voor ons, dan zal hij antwoorden: Ik ken jullie niet. Waar komen jullie vandaan? En jullie zeggen: We hebben in uw bijzijn gegeten en gedronken.
En u hebt in onze straten onderricht gegeven. Maar hij zal tegen jullie zeggen: ik ken jullie niet. Waar komen jullie vandaan? Weg met jullie, onrechtplegers. Dan zullen jullie jammeren en knarsen tanden wanneer je Abraham, Isaac en Jacob en al de profeten in het koninkrijk van God ziet, maar zelf buitengesloten wordt. Uit het oosten en het westen en uit het noorden en het zuiden zullen ze komen. En ze zullen aanliggen bij het feestmaal in het koninkrijk van God. En bedenk wel, er zijn laatsten die de eersten zullen zijn. En er zijn eersten die de laatsten zullen zijn. Wij zingen de geloofsbelijdenis staande, lied 342. Na de verkondiging zingen we gezang 991. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Ons land is eigenlijk een paradijs. Het is hier zo mooi en veilig. We kunnen gaan en staan waar we willen. We leven in welvaart. Dat zei eens iemand tegen mij. En daaraan moest ik denken toen ik afgelopen weken op fietsvakantie was. En ik wegfietste van Achlem. Ja, en het was zo'n mooie route. Nederland en Friesland zeker ook.
hebben prachtige stukken. Ook door Drenthe en Overijssel was het prachtig fietsen en genieten. Je hoeft eigenlijk helemaal niet ver weg. We zitten al in een soort paradijs. Herkennen jullie dat? Ervaren we het ook als een bedreigd paradijs? Bedreigd door allerlei factoren van binnenuit en buitenaf. De om zich heen grijpende criminaliteit bijvoorbeeld. Het oorlogsgeweld in Oekraïne. Het is ook niet vreemd dat veel mensen uit andere streken van de wereld, de Arabische landen, als Syrië of een land als Afghanistan, Afrikaanse landen als Eritrea of Somalië, om maar wat landen te noemen, Congo, ons land opzoeken als een veilig heenkomen. Is dat niet de grootste bedreiging van ons paradijselijk stukje aarde? Dat al die mensen die uit verscheurde landen komen omdat ze hier willen wonen. Al die asielzoekers, die verpesten het hier. Kijk maar naar Ter Apel, wat ze daar allemaal uitvreten. En hoe de middenstanders eronder lijden. Ons land moet op slot. Zo hebben veel mensen die laatste verkiezingen gestemd. En de verwachting is dat ze dat weer zullen doen. Ze willen ons paradijs beschermen. Dat we hier veilig en goed blijven wonen. Dat er niet nog meer mensen bij komen in ons zo drukke land. De deur naar ons paradijs, die moet dicht. De deur gaat dicht. Stond dat ook niet in onze schriftlezing? De deur gaat dicht. Velen staan te dringen voor een smalle deur om binnen te gaan. En dan staat de Heer des huizes op en sluit de deur. Maar de mensen aan de deur blijven kloppen en blijven vragen om naar binnen te mogen. Maar hij weigert. Hij wil niets van hen weten. Zo stellen veel mensen het voor dat het asielbeleid zou moeten gaan. Maar het gaat hier niet over asielbeleid. Het gaat over wat anders. Het gaat over een koninkrijk, maar niet ons koninkrijk, maar het koninkrijk van God. Abraham, Isaac en Jacob zitten daar in het koninkrijk van God, zegt Jezus, maar jullie zullen er zelf niet komen. Daar zullen jullie zullen jammeren en knarsetanden. Waarom is Jezus zo scherp? Waarom zegt hij dit nou? Zou het misschien komen door de vraag waarmee dit stuk opent? Heer, zijn er maar weinigen die gered worden? Jezus reageert er heel scherp op, alsof hij door een wesp wordt gestoken. Het is naar mijn idee een soort filosofische vraag. Zullen er nou veel mensen of zullen er nou maar weinig mensen gered worden? Hoe zou dat zitten? In algemeenheden gesteld. Maar Jezus reageert erop met een aansporing. Doe jij je best maar om erbij te horen. Als je het hebt over het koninkrijk van God, dan moet het ook
om jou gaan. Hoor jij erbij of niet? Is het erop of is het eronder? Het gaat altijd over jezelf als het over het koninkrijk gaat. Als je het over God hebt, heb je het ook over jezelf. Wie ben jij tegenover God? Wie ben jij in het koninkrijk? Hoe dicht leef jij erbij? Hoe leef jij ermee? Leef je met het koninkrijk? Het moet om jou gaan. Het is geen filosofisch iets. Het is persoonlijk en betrokken op jezelf. Het viel mij op dat Jezus eerst zegt dat de deur smal is en dat het een heel gedrang is om naar binnen te gaan. Het lijkt wel de survival of the fittest. Iedereen werkt met de ellebogen om naar binnen te kunnen. En later zegt hij, uit het oosten en het westen, uit het noorden en uit het zuiden zullen ze komen. En dan zie ik hele stromen voor mij. Dat is bewust volgens mij, die tegenstrijdigheid. Dat beeld van de survival of the fittest, het recht van de sterkste, de meest aangepaste, van Darwin, dat is echt iets uit onze tijd. Sociaal Darwinisme noemen we dat. De evolutietheorie toegepast op ons onderlinge mensenverkeer. En het is ook overal, dat sociaal Darwinisme. Dat beeld dat alleen de sterksten zullen overleven. Ik denk dat het ook in de politiek een rol speelt. Als mensen pleiten om het land dicht te gooien voor asielzoekers, alleen dan kunnen we overleven. En ik denk dat dat juist niet is wat Jezus bedoelt. Ga weg van mij, bedrijvers van ongerechtigheid, zegt hij als Heer des huizes. En dan denk ik aan de rijke man en de arme Lazarus. Jullie kennen dat verhaal wel, toch? Van de rijke man en de arme Lazarus. Die rijke man die feest terwijl op zijn drempel de arme Lazarus ligt te verhongeren en te sterven. Die rijke man is een bedrijver van ongerechtigheid. Hierna zijn de rollen omgedraaid. Dan rust Lazarus aan de borst van Abraham in het koninkrijk van God en leidt de rijke man. Dat lijkt best wel wat op ons Bijbelgedeelte eigenlijk. De rollen zullen omgedraaid worden. De laatste zijn de eerste en de eerste zijn de laatste. Dat zegt jij, Jezus. Of neem de rijke man die schuren laat bouwen vanwege zijn overvloedige oogst. Dezelfde nacht maakt God een einde aan zijn leven, zodat hij er niets aan zal hebben. Lekker goed aan jezelf denken. Je schaapjes op het droge hebben. Jezus rekent ermee af. Heel verontrustend vind ik het. Deze woorden van Jezus. We willen ons paradijsje in stand houden ten koste van anderen die we buitensluiten. Laatst ging er weer een schip met migranten op de Middellandse Zee. Ik kwam me toevallig tegen, een klein berichtje. Zij zullen aanzitten in het koninkrijk. Dat denk ik dan. Zij zullen aanzitten in het koninkrijk. En wij hebben niks gedaan. Kunnen we hen daar onder ogen komen? Uit het oosten en het westen en uit het noorden en het zuiden zullen ze komen. En ze zullen aanliggen bij het feestmaal in het koninkrijk van God, zegt Jezus. En dat gebeurt nu ook al. Ze komen uit het oosten en het zuiden en we gooien de deur maar in het slot. Zal Jezus dan ook niet voor ons maar de deur in het slot gooien?
Dat vraag ik me dan af. Ik lees over Gaza, over de verschrikkelijke toestanden daar. Ik lees over Oekraïne, over Sudan. En dan kijk ik uit vanaf de terp met een kopje koffie in mijn hand. En dan denk ik, hi. Ja, neem een slokje koffie. In ons paradijs. Terwijl het verderop het de hel is op aarde. Hoe kan het hier het paradijs zijn, terwijl het verderop de hel is? Dat kan niet. Dat kan niet. Het bestaat niet. Wij vinden de woorden van Jezus heel scherp over de smalle deur waarvoor het een gedrang is en dan gooit de Heer des huizes de deur dicht. Wij vinden die woorden maar keihard. Maar in feite doen we hetzelfde. We gooien de deur ook maar dicht. Van ons land, niet alleen van ons land, ook van ons hart gooien wij de deur dicht. Want ik wil in dit paradijsje leven. Ik wil toch niet dat mijn leven te veel verontrust wordt door al die berichten die ik lees. Ik wil het liefst het goed hebben. Maar elders is het vreselijk. Elders is het vreselijk. Jezus vraagt juist van ons in deze gelijkenis om ons hart. Om dat open te zetten. Om ons hart maar open te zetten. En misschien moeten we maar wat doen. Ik doe niks. Ik doe niks. Maar misschien moet ik ook maar mee gaan protesteren. Het kan gewoon zo niet. Wat daar in Gaza gebeurt, het kan gewoon niet. Ja, ik ben niet zo'n protesteerder. Maar misschien moet het maar. Ja? Het minste wat we kunnen doen is geld geven. Laten we ons best maar doen om betrokken te zijn op deze wereld. Op de mensheid in deze wereld. En hoe de mensheid lijdt. Op een verschrikkelijke manier. Laten we betrokken zijn op het lijden in deze wereld. Dan denk ik aan die zaligspreking. De zalig de treuren. Want zij zullen lachen. Jezus liet zich ook raken door de mensen. En hij onderging het lijden en werd de stad uitgegooid en daar aan het kruis gehangen, buitengesloten van ons mensen. Hij stierf, stond op om ons een nieuw leven te geven, om die deur van het koninkrijk te openen. Hij betaalt de rekening. Het is gratis, het is puur genade. We hoeven niks te doen. Maar het kost ons vervolgens alles. Het kost ons vervolgens alles. Omdat we door hem aangespoord worden alles te geven. Om ons door het evangelie in beweging te laten zetten. Om mee te gaan in die beweging van bewogenheid van Jezus. Om te geven, om de mensen, om niet langer onverschillig te blijven.
Dat is waar Jezus ons toe aanzet. Niet alleen aan jezelf denken. Denk aan de mensheid. Die lijdt. Amen. In verband met het overlijden van Hiek van Dijk wil ik u vragen te gaan staan. Op
18 augustus 2025 is overleden in Frencher in de Westerpoort, Hieke van Dijk van Delle. Boven de kaart staat: het is goed zo. Vertrietelijk litten wij jimme witten dat na een warme leven bij oski nimmer moatte van us leven mem, skwan mem, beppe en oerbeppe. Ik is geboren op 5 juni 1939 in Achlum. En op de voorkant van de kaart staat een winkel eigenlijk. Hè? De winkel van de familie Van Dijk, die ze tot 2007, als ik het goed onthouden heb, hebben gerund, de laatste supermarkt in Achlum. Samen met haar man heeft zij die gerund en het was heel hard werken in die winkel voor het hele gezin. Gisteren hebben wij afscheid van haar genomen om 1:30 in de kerk van Achlum. We willen een ogenblik stil zijn en dan zingen we gezang 753, vers 1. We willen de familie Van Dijk gedenken in onze gebeden en ook is een voorbede aangevraagd voor Minke Veenstra. Ze heeft bericht gekregen dat ze zeer ernstig ziek is. Ze hoort wel niet bij onze kerk, maar we kunnen in ieder geval wel voor haar bidden, toch? En ik wou ook gedenken, en dat is persoonlijk, Dirk Mollema. Hij was in Loppersum een catechizant van mij. En hij is afgelopen dinsdag of dinsdag heeft hij een ongeluk gehad met een balenpers. En daar is hij overleden en hij is 20 jaar oud geworden. Echt afschuwelijk. En hij was een klasgenoot van Mats. En met zijn ouders heb ik heel veel samengewerkt in Loppersum. Dus ja, ik was er wel behoorlijk kapot van. Dus ik wou dat ook even meenemen in het gebed als jullie dat goed vinden. Laten we bidden. Hemelse Vader, deze woorden die we hoorden, ze klinken ons zo hard in de oren. Maar ze zijn gelijk een spiegel hoe wij kunnen zijn. Even hard. En dan vinden we het niet hard. Goede God, leer ons zacht te zijn. Dat is wat u beoogt met deze woorden. Om anders te denken. Om anders in het leven te staan. Om een open hart te hebben voor de mensheid. Voor de hele mensheid ook veraf. En hen niet als bedreiging te zien, maar als medemensen. Dat is wat u ons wil leren. Want uw koninkrijk staat open voor iedereen. En willen wij daarbij horen, dan moeten wij ook openstaan. Voor iedereen. Maar dat is nogal een moeilijke les voor ons. Help ons daarbij. Geef ons uw kracht. Leer ons uw weg. Opdat wij
ook bij het koninkrijk kunnen horen. Omdat wij open mensen zijn, vriendelijk voor iedereen. Wij bidden u voor mensen die iemand verloren hebben. En dan denken wij daarbij aan de familie van Dijk, die gisteren Hiek naar het graf gebracht hebben. Wilt u met hen zijn, nu ze geen ouders meer hebben, nu opa en oma Beppe en Paken er allebei net meer zijn? Wilt u met ze zijn? En wilt u helpen hen in herinnering te houden? Goede God, wees met hen en help hen. En we denken daarbij ook aan de familie Mollema in Loppersum, die afscheid nemen van Dirk, die door een vreselijk ongeval is omgekomen. Wees met hen, wees met de hele gemeenschap in Loppersum en omstreken. Wees met iedereen. En help hen, ook komende woensdag, wanneer ze afscheid van hem nemen. Wij bidden u ook voor de zieken. En we noemen daarbij de naam van Minke Veenstra. Die weet dat ze min of meer uitbehandeld is. Geef dat ze toch nog wat kan maken van de dagen die komen. Geef dat ze getroost mag zijn door u. Help haar. Help de mensen om haar heen met dit moeilijke feit te leven. We bidden u voor iedereen die zoiets hoort. Wij bidden u voor de mensen in nood. In Gaza, waar die afschuwelijke oorlog woedt. En waar de regering gewoon doorgaat, ondanks protesten in eigen land. En zelfs in ons land laat deze afschuwelijke gebeurtenissen zijn sporen na. Goede God, wees ook met Oekraïne en Rusland. Geef toch wijsheid aan de mensen. Open toch uw liefde. Wij bidden u ook voor de leiders van deze wereld, voor Rusland, voor Amerika. En we vragen, geef hen toch wijsheid. Geef hen liefde. Liefde voor de mensen die leven. Voor de mensen om hen heen. Wij bidden u ook voor Sudan. Wij bidden u ook voor Congo. Wij bidden u voor zoveel landen en plekken op deze wereld waar het niet goed is. Waar het dichter bij de hel ligt dan het paradijs. Want zo kunnen we ons eigen land, onze eigen provincie wel omschrijven haast. Zo goed als wij het hier hebben. En daarvoor willen we u danken. Maar we willen u ook vragen dat wij bewogen mogen zijn. Om alles en iedereen. Wat wij op ons hart hebben, leggen we u in stilte voor. Goede God, al onze gebeden, die vragen om één ding, om het koninkrijk, uw koninkrijk, dat u beloofd heeft. En wij bidden daarom met de woorden, onze Vader, die in de hemelen zijt. Uw naam wordt geheiligd.
Is er nu gelegenheid om uw gaven te geven en daarna zingen we gezang 1014.
Ga nu heen in vrede met de zegen van onze God. De Heer zegent u en behoedt u. De Heer doet zijn aanschijn over u lichten en is u genadig. De Heer verheft zijn aangezicht over u en geeft u vrede.